Even niet jouw naam. Is je voornaam? F de Wijk. F? F de Wijk. F van Frans. Of Maar van is toch wel, Frederik. ja, Frederik. Fuck you. Oh, nee. Nee, oh nee, maar dat je toch. Ja, ik zie op de televisie, dat moet ik al lachen. Hij klinkt wel als een eentje, joh. Ik kan die gaan zo wel weg. Oh, kill. Nou, je beleid nog maar genoeg. Is dit voor daar? Zo scheelt dat nog nice.